Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze Bakflix video van vandaag. En ik heb Eline bij me, want die had een heel lekker koekje gemaakt. Brownie koekje. Ja, hè? Ja. En die vond ik echt heel lekker, dus die wil ik van haar leren. Dus zij gaat ons uitleggen hoe wij die koekjes moeten maken. We hebben al een beetje voorbereiding gedaan. We hebben het plaatje al met papier. We hebben de oven op 180 graden. Ja. Jij hebt boter afgewogen. Ja, dat is 120 gram boter. En dat gaan we zo meteen smelten. Ik laat eerst even zien wat we nog meer nodig hebben. Nog 200 gram suiker. 50 gram cacao. 2 eieren, die liggen hier zo. Vanille suiker, dat kan gewoon één zo'n zakje. 175 gram bloem. Een halve theelepel bakpoeder. Een snufje zout, dat staat hier zo. En 200 gram chocola. En wij doen dan witte en melk, dat is wel het lekkerst. Oh, dan krijg je zo die kleurverschilletjes erin, hè? Ja, maar je kan ook gewoon één soort puur, dat maakt op zich niet uit. En ja. Hier heb je jouw recept. Oh ja, dit is mijn recept. Dus zo kan je even een screenshot cookies maken. Wacht, ja, nu. Ja. En ja, ga je even beginnen met de boter smelten. Je zou ook gewoon olie kunnen pakken. Is boter wel nodig? Ik zou het niet weten. Dan gaan we 200 gram suiker afwegen. Nog een suiker is het. Maar... lekker ongezond is het. Oh, het is veel. Een lepel. Precies. 298 gram maakt het niet zoveel uit. Dan. En dan 50 gram cacao. Ja. Oh, jouw boter, die hoor ik sissen, maar dat mag niet, denk ik. Hè? Het moet niet te warm worden, het moet alleen gesmolten. Nee. Mm-hmm. Dan zet ik hem lager. Is dat goed? Ja. Zo, nou 50. 50 gram cacao. En dan. Hier even zo'n ruimte maken en dan gaat zo meteen hier de boter bij en dan gaan we dat mixen. Als die helemaal is gesmolten. De boter is mooi gesmolten. Dan gaat het bij. En dan gaan we dat mixen. Gelijk al met die mixer? Mixer, ja. Het hoeft niet zo lang, als het gewoon een beetje doorgemixt is, is het goed. Gaan 2 eieren bij. Eerst 1 en dan even doormixen. En dan de tweede. En dan gaat er 175 gram bloem bij. Ja! 177, maakt niet zoveel uit. Dan gaat een zakje vanille suiker erbij. Snufje zout. En een half theelepel bakpoeder. Ik weet niet echt hoeveel er is, maar... een halve theelepel, dan pak je 3 gram. 3? Ja. Ik ben altijd meer van afwegen dan van theelepels. Ja, vind ik ook wel handiger. Zeker? Ja. Oh, kijk, nou is dat te veel. Is dat met die weegschaal? 4 gram is ook goed, toch? Okay. Dan wordt het iets luchtiger, hè? Dat zelfrijzend bakmeel of bakpoeder.
Je had ook zelf rijst bakmeel kunnen pakken. Ja, er zit al bakpoeder in. Hetzelfde. Ja, hetzelfde als bloemenbakpoeder. Dan gaan we 200 gram chocola snijden. Je kan ook gewoon een chocoladereep, maar wij hebben dit al van de bakkerij. Hey, je kunt ook gewoon een chocoladereep pakken. Ja. Kan zelfs nog met een vullinkje erin. Een hazelnootreep of zo. Ja, maar dan krijg je nootjes in je koekje. Even afwegen. We gaan nou de chocola, 200 gram chocola gaan we nou snijden. En dat moet gewoon niet te klein. Want je wil nog wel zo'n lekker stukje chocola in je koekje. Gewoon een beetje zomaar random. Ja, maar niet te klein. Is wel echt een goed recept. Ja, ik vond het ook heel lekker. Dus ze had ook nog een ander koekje gemaakt, die was een stuk minder, hè? Ja. Maar als je zo probeert, dan kom je gewoon op lekkere dingen. Mm-hmm. Goede ideeën. En de leuke ideeën die waar wij lekker vinden, dat laten wij onze bakflik zien. Nou, dat is eigenlijk wel goed. Ja. Zo. Toch spatelen, chocola. Ja, heel goed. Zo van die zijkanten zo. Er doorheen pakken. Mm-hmm. Nou, dat is echt helemaal van plastic, maar harde ding. Dat dingetje, ja. Ja, zo is het eigenlijk wel gewoon goed. En nu, half uur in de koelkast. Ja, half uurtje in de koelkast. Dan gaan we daarna bolletjes draaien. En bakken. Dan gaan ze daarna weer een half uur in de vriezer. Oh. En dan kunnen ze daarna in de oven. En dan zetten we de oven weer even uit. Want dan zetten we die pas aan. Als ze de vriezer in gaan. Ja. Ja? Zo, het deeg is echt helemaal opgesteven in de koelkast. Dat komt omdat die boter natuurlijk, die smeltje, die wordt nou hard in de koelkast. Mm-hmm. En dan zegt Eline nou 55 gram moet ze wegen, dan moet je balletjes van maken. Nou, 57 is ook goed. En dat doe je dan met een beetje olie aan je handen. Ja, gewoon olijfolie, zonnebloemolie. Ja, leuk hoor. Ja. Ja, 54 is ook goed dan toch? Ja. Je hebt ook altijd cookie dough, dat is dit nou ook dan als je dat rauw eet. Er zit wel rauw ei in, maar dat is gewoon best wel veel. Wat bedoel je, scheelt veel? Dat is veel kleiner is. 3 gram. Nou kijk dan, dit lijkt echt veel groter. Ja. Oké, die maat. Als je hele verse eieren hebt, valt er wel mee met gevaar. Is dat zo lekker? Ik geef het niet om. Ik heb ook cookie dough ice cream. Mooi, mag ik ook een balletje proberen? Ja. Alleen mijn handen zijn heel klein. Ja, die hand kun je wel pakken. Een beetje olie. Vijfenvijftig. Ja. Het is wel satisfying, hè? Satisfying. Oh, leuk. Ja, echt heel leuk. Nou, dan ga ik mijn handen weer wassen, mag jij de balletjes afmaken. Ja, is goed. Heel mooi gelukt. Echt heel leuk. Ja, ik moet alleen even kijken of ik de plek heb in de vriezer, want het is echt een grote plaat. Oh ja. Maar kun je ze niet gewoon in de koelkast zetten? Nee, ik moet echt in de vriezer. En als je ze gewoon een uur in de koelkast zet, want jij moet nog gaan hockeyen. Ja, dat kan ook. Dat kan ook. Dan zetten we ze gewoon in, die hoeven niet te bevriezen. Dat hoeft echt niet. Ik weet zeker dat je met mijn kennis die ik heb, als je gewoon nou 2 uur in de koelkast laat staan, dat ook goed is. En dan als je terugkomt van de hockey, dan zet je de oven aan. En zo maak je de koelkast dicht. Kun je even op de camera stoppen. Dus ze gaan nou gewoon 2 uur in de koeling en dan bakken we ze af. Super geweldige koekjes. Ik denk dat we dit koekje ook in ons bedrijf gaan bakken.
recept van Eline. Zijn zo lekker? Ja, ze zijn echt heel lekker. Heb je straks die kwam? Ze zijn echt American, want ze zijn ook zacht. Als je dat zo ziet. Ze zijn niet hard, maar toch zijn ze krokant in de mond. Ja, de chocola is ook nog gewoon een beetje zacht gesmolt, hè? Ja, het enige nadeel is dat ze zo lekker zijn. En dat ze zo ongezond zijn. Ja. Echt een tip. Allemaal bedankt voor het kijken naar deze Bakflix video. Volgende week zijn we er weer. En ik vind het leuk als je abonneert. Houdoe!